De start is gevallen. Start valt, DJW doet mee aan het duel om de leiding en houdt dan ook de binnenkant als de paarden op weg gaan naar de bocht. DJW zal daar als eerste zijn, aan de buitenkant daarnaast Gepard du Nord. En zo gaan de paarden de bocht in. DJW leidt, Kaboom is het paard dat ernaast ligt. Jetske Swish is het paard dat ernaast ligt, precies. Daarachter aan de relingzijde Lord of Love. Het zijn de eerste drie, zo gaan de paarden de rechte lijn overzijde in. Driedik aan de buitenkant komt nu wel naar voren, Gepard du Nord. En zo zijn de paarden in de rechte lijn met aan de leiding DJW. DJW, Rotegatter, hij gaat eens even kijken wat er achter hem ligt. Aan de relingzijde achter hem ligt Lord of Love, aan de buitenkant Jetske Swish. Daarachter ligt dan Gepard du Nord met Luc Roelens. En het tempo zit er aardig in als de paarden op weg gaan naar de volgende bocht. Veel tempo zal ook nodig zijn, want Driedik wordt daar de aanval geopend door Gepard du Nord. En die komt uit op een tweede plaats in het spoor naast de leider. Bocht wordt gerond, straks nog een ronde te gaan. DJW krijgt niet de kans om echt het tempo uit de koers te halen. Tweede plek achter hem ligt Lord of Love. Daar aan de buitenkant naast Gepard du Nord. Daarachter Jetske Swish. Daarachter volgt dan Kaboom. En het tempo is nu wel ietsje naar beneden. Gaan de laatste kilometer in met DJW. DJW aan de buitenkant Gepard du Nord. Dan Lord of Love en Jetske Swish. Dat zijn de eerste vier. Kaboom gaat mee op de rug van Jetske Swish. En zo ronden de paarden de rechter bocht. Aan de relingzijde tussen, daarnaast die twee, ligt Lieven Canard met Gil Paul Vautier. En zo zijn de paarden alweer in de rechte lijn overzijde. De laatste is Fils du Nord. Drie kwart lengte, nu een hele lengte voorsprong voor de favoriet en nu weer een halve lengte. Zo schommelt dat een beetje. Alle paarden nog in de strijd op weg naar de laatste bocht. En het is DJW die leidt. Galopade in de start van het veld van de nummer 5, Gilpon Vivier. Vijf is gesprongen en zo gaan de paarden op weg naar de laatste bocht. DJW aan de buitenkant Gepard du Nord. Daar komt aan de buitenkant Jetske Swish. Kaboom gaat erachteraan en zo gaan de deelnemers de laatste bocht door en zijn ze halverwege de laatste bocht. DJW leidt. Achter hem lag de hele weg al en ligt nog steeds Lord of Love en de rest moet nu lossen. Paarden komen de laatste rechte lijn in. DJW, Lord of Love. Aan de buitenkant een flinke sprint voor plaats 3. Misschien nog wel iets meer. Het zal plaats 3 waarschijnlijk worden. DJW is niet te belopen vandaag. Hij gaat weer winnen voor Topkip Paul Wals. Het is Willem Wals, pardon, Paul. Topkip wint. En daarachter op de tweede plaats Lord of Love. En plaats 3 daarachter. Daar moeten we nog heel even op wachten.